Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Bij ons in de studio, jongens, van links naar rechts. Stel jullie even kort voor. Mijn naam is Hubert Jonke. Ik ben Anja Gerard. En ik ben Maurice Rowan. Ja, die stem die herkennen we meteen. En Maurice, even by the way, maar de best nu net voor diezelfde hoor. Dus, nee, dat klopt. Ja, wat speelt ze voor een rol dan? Zullen we het er even over gaan meteen in het begin? Wat speelt Maurice Rowan voor een rol in de 11e van de 11e van Landgraaf? Ik doe met het feestje organiseren. Dat is mijn rol dit jaar. Een feestje organiseren? Ja. 11e van de 11e. 11 van de 11e in Landgraaf. Natuurlijk, vertel. Vergunt gewoon even naar de historie. Wij willen nog even over vertellen. Anja? Kan. Wie is het ooit begonnen? Vertel. 3 jaar geleden Hans en Landgraaf het idee gekregen dat er het gezamenlijks moet worden georganiseerd voor de lui van Landgraaf door de carnavalsverenigingen in Landgraaf. Het eerste jaar hadden de verenigingen van Worbig eigenlijk bijna alles of alles gedaan. En het jaar daarna wordt het oorspronkelijk zoiets van we gaan misschien roleren of weet ik wat. En toen hebben we gezegd, nou de play is zo leuk, die organisatie die jongens weten al wat vorig jaar op een touw is gekomen. En die andere verenigingen, uit naar Jenag en Charlesberg, hadden er dus gewoon bij aangesloten. Vorig jaar hebben we dat met z'n allen georganiseerd. Dat was een groot, leuk feestje. En dit jaar zijn we er op dezelfde manier mee weer gegaan. Ja, want natuurlijk gaat meteen succes had. Ja, dan moest ze vooral er mee door blijven gaan. Ja, de reacties, laten we er even op terugkomen. Hè? De pak gaat op een gegeven moment nou eens op. Het grote doel voor u was om alle verenigingen erbij te betrekken. Hè? Ja. Is dat gelukt? Dat is gelukt. Alle verenigingen die bij de stuurgroep aangesloten zijn, doen ook met aan de organisatie. Zijn ook door de avond door boete zien voor nog veel andere verenigingen uit het Landgraafse. Ja, en het liefst zien voor nog verenigingen en lui boete Landgraaf komen op onze play-off. Nou, ik zag toevallig, deze week gaat voorbij komen, een groepje wat zag van, ja, 4 zijn net genoemd, mag er weer ook komen. Waarop meteen gezegd wordt, ja, de groepen die in de stuurgroep zitten, die komen sowieso. Maar er zit welkom. Ja, dat is eigenlijk precies hetzelfde als wat je zei, hè? Ja, iedereen is welkom. Ja. We willen eigenlijk net zo'n feestje, zeg maar, wie de 11e van de 11e tegenwoordig in Romein is. Die doen dat overdag, 4 doen dat 's avonds, 4 doen dat van een uur of 6, 7. Oftewel, de werkende mensen kunnen die werk nog lekker bij ons een paar stundjes komen feesten. Ja, kijk. En dat ze er in een grote playhouse met allemaal lui die al de hele dag gedronken, gegeten en gefeest hadden. Hubert, Landgraaf, de 11e van de 11e. Wie best doet daar eigenlijk bij betrokken geworden? Moet zeggen het eerlijke verhaal? Ja, natuurlijk. Nou, het is heel simpel. Ik was op een BCL-vergadering en op een gegeven moment komen er op paar van de geten naar binnen gelopen. Voor de carnavalsvereniging te geten. En ik hoor dat die bezig waren met het organiseren ervan. Ik ga echt letterlijk een vuurlijke zang en dan zou ze hem kunnen bellen om te vragen of we waren of niet. En gezegd, ik sta niet dat er bezig zit met Landgraaf het groter aanpakken. Ik sta niet wat ik ook al 20 jaar binnen proberen en dat u willen samenwerken met elkaar. Ik zeg maar, welke kant wil ze op? Wil ze dat het een eenmalig evenement werd of wil ze dat het succes werd? En dan moet ze mij erbij vragen. Dat had ik echt gezegd, serieus, dat is het. Maar niet om arrogant te doen, maar gewoon, weet ze, door de jaren heen, weet ze, een beetje wat speelde in Landgraaf. Had ik het als disjockey gezien. Ik ben president van de Zwijgelsuppers geweest. Bijna 22, ja, dik 22 jaar lid geweest van de Zwijgelsuppers. En dan weet ze ook een beetje wat de kuren en klachten zijn van alle verenigingen. Door de jaren heen. Door de jaren heen. En ja, misschien ben ik had het nog net, het is nog net nuttig geweest, gelukkig. Maar de kans op sommige momenten wel eens te liem zie je. Deze net nuttig was om de boel weer een beetje bij elkaar te krijgen. En ik zit tegenwoordig nu met een vereniging. En ik zie me gewoon eigenlijk als neutraal. Ja, een neutraal grondgebied zie ik mezelf. Ja, dat is een beetje Zwitserland. Ja, en ook gewoon een millimeter denken. Ik bedoel, kijk, weet je, er zijn ook een heleboel door mijn werk bij als samensteller van de Limburgse team. Werd ik ook wel eens met regelmaat door jongere artiesten benaderd van, kan ze me geen kans geven? En weet ze, zo goed ben ik niet. Hè? Ik ben nog maar gewoon een mens die gewoon ziet wanneer iemand
bijvoorbeeld met het leuks bezig is, ook gewoon een kans wil geven. Want mij deze grote plezier om Tim Hamers op de buurt te zien staan. Dan voor de derde keer in dat seizoen het Beppie Kraf. En dan wil ik zeggen dat ik het Beppie niet leuk vind. Maar er moet ook op een gegeven moment naar je aanwas komen. Nou, de aanwas van onderaf aan moet er zijn. Maurice Rohan, ja, normaal bekend van de Limburger Boeben. Vertel eens even, wie bist du door bij die organisatie van de 11e Landgraaf terechtgekomen? Ja, eigenlijk is dat sinds vorig jaar een beetje gekomen. Ik heb daar het podium geleverd. En tijdens het opbouwen, toen komen ze sommige dingen erachter van... we zijn dat vergeten. Hoe kunnen we dat nog uithalen? En toen heb ik dat nog allemaal weten uit te halen. En na de carnaval kreeg ik een appje van de organisatie van... duets van... we doen dan met alle verenigingen samen dit organiseren. En het begint het groter te worden... En aangezien ik toch van alles wits uit te halen en meer dingen hebt met organiseren, zouden we het fijn vinden als ze bij ons daarbij wilt komen. Dus en de best uiteraard in de Landgraven, Maurice. Dat ook. Dus ja. eigenlijk vond ik het al raar dat ze er eigenlijk net mee betrokken worden. Nee, flauwekul. Nee, moet niet overal, hè. Dus, maar ja, het is Maurice, wel leuk om te doen. De best in het 1000 poot en verweten allemaal allemaal dat ze het Geer dees, zo moet ik het zeggen. Want ja, wanneer er ergens een feestje is, dan best wel te vinger bij, jong. Dat klopt. Zelf en ook als bandje, noem het maar allemaal op, wensen de Limburger Boeben en Vrienden Volks, ja, dan is het feest van zuid tot boven, tot links, tot rechts in het land, tot in de Achterhoek en overal, wat? Ja. Jongens, het programma, wie ziet dat uit? Wij willen erover beginnen. Laat ik het zo zeggen, we beginnen om 18 uur, dat is het bekendste en de belangrijkste. Dan is er play open, maar ja, goed, de play is eigenlijk altijd open. Maar dan beginnen we in ieder geval met leuke achtergrondmuziek. Ik ken zie dat nog een beetje slingermix langs kunt, maar een beetje in wie je zegt, even kijken wie het loopt. Ja, dat play, dus is dat play. Vertel even voor de Ludie. Ja, ik wil je zeggen, de Ludie door nog nooit. In Wobig. Op de oude maat in Wobig. Op de oude markt in Wobach voor de Nederlands sprekende. Voor de Nederlands sprekende, ja, op de oude maat in Wobig. Officieel tegenwoordig een Landgraaf, maar zo heet de oude maat eenmaal. 18 uur, dus een beetje disjokje, een beetje warm lopen. En dan werden nog de vlaggen werden gehijst. Dat is ook wel een heel mooi moment. Kan Anja wel even over vertellen? Alle Landgraafse carnavalsverenigingen die het organiseren, die werden even naar vuren geroepen voor het podium. De prinses, het ponk wat ze hand. Die mag op het podium en door werd de vlaggen gehesen. Of die hangen al gehesen, maar die werden in een lichtje gezet. Welke vlaggen zijn dat? De verenigingsvlaggen, de Limburgse vlag, de Landgraafse vlag. Alle verenigingsvlaggen? Nou ja, in de stuurgroep zitten vandaag ik met 8 verenigingen. Ben ik het goed aan. En die sowieso. Weet je, en ja, er zijn wel een hoop hij en door nog andere verenigingen. En daar gaan we sowieso niet van giekeren en een vlag van. En ja, en mastertekort. En de master, dat. Ja. En dan is er zo'n officieel stukje waar de pastoor deed nog even er zijn over de carnaval. Absoluut, dat over het goed weer en alles wat de gieker in het touw wenscht. En daarna begint het programma met artiesten. En dan beginnen we volgens mij met wat van juist gehoord aan het 4511. Ja. 4511. 4511, ja. Kent dat verhaal ook, hè? Van de 4511? Ja, dat is de naam gekomen is. Nee, dat is de 0 vergeten. Ja. Nee, ja. Ik en Edwin had vroeger gezongen in Nachtzicht. En toen is hij op een gegeven moment solo gegaan. Ik zei, waarom kies je een solo? Hoe kunnen we dat samen gewoon? Ik vind solo gewoon. Ja, hij is solo gegaan. Ik ben eigenlijk een leuke naam met zoeken. Ik zei, nou, ik wil een leuke naam voor je. Maar moet je het ludiek zien? Ik wil mijn eigen naam niet gebruiken. Ik zei, heel simpel. Het kengetal van Parkstad, 4511. Ja, zou ik toch net 4711 daarvan maken? Dan ben ik weer Kuilswasser. Ik zei, doe ik zei 4511. Ja. Ik zei, dat is te verklaren. Kuilswasser werd trouwens door veel oude vrouwen gebruikt wanneer ze koping aan. Nee? Ja, nee, dat is waar. Mijn oma houdt vroeger immer een zakdocht met Kuilswasser. En wanneer ze koping houden, dan houden ze zich temmen in de naast en dan wordt het binnen 2 seconden voet.
Ja, ik weet niet wat Kruiswasser ermee te doen had, maar het is wel een leuk verhaal. Goed, ja, goed. Van de 4011, oké. Ja, en dan nog een verbandje. En dan kunt dat jong talent, want ik net vertelde, Tonight. Is een heel jong groepje. Ik vind de meeste komen uit hele hei. En ik geloof een van de zanger is de kleinzoon van de Guus Smeets. Ah, dat is Joy Blijdenstein. Joy Blijdenstein, ja. Ja. En maar ook door een kans te geven. En dan gewoon later hier in het programma, de hand van nog een verrassing. Trouwens, bij de Joy Blijdenstein is het andersom gegaan. Hij was solo en hij zit nu in het bandje. Maar hij is ook nog solo volgens mij. Dat is ook nog solo, ja. Ja, Facebeast. Ja, ik vind het laat gewoon. Ik vind het een leuk bandje. Ik zocht ze store bij de Geten, want hou ze eigenlijk al op de radar. Maar ja, ik houd gewoon nog van live muziek. Ludie gaat kennen. Ja. In plaats van Ludie gaat playbacken. Ja, vertel weer. Dan voor één grote verrassing. Door Tim Hamers kunt nog zingen. Wou we nog een log. Ja, eigenlijk gaan we nooit een log, maar we kunnen ze maar een beetje spelen met de tijd. En dat Tim Hamers, dat kunt nog zingen. Toch nog gewoon voor wie, dat kreeg we Tonight nog eens een keer. Als reprise. Maar uiteindelijk, omdat de band 3 keer speelt, en we kregen we nog toch, heet er jong nog? Partykruiner. Oh ja. Is die muziek, hè, jong? Partykruiner. Ja, de Roland. Ja. Ooit begonnen als een van de beste Robbie Williams interpreten. We hadden een complete Robbie Williams show. Jezus, dat was goed. Ja. Ook een speltje. Een speltje? We hebben een speltje, ja. Of een pin. Nee. Ja, een pen. Ja, maar een spijltje is zo'n spijltje. Zo'n ding met zo je liemt aan de hengelzie van het frontje. Dat is een spijltje, snap je? Ja, ik ben dat nu ook aan het leggen, want een spijltje, dat snapt geen honk meer. Dat wordt overvrouwen, een spijltje. Dat wordt geliemd en dan wordt dat op het, laat maar zeggen, te bevestigen object geplakt. En dan houdt ze een spijltje. Oh, dat is toevallig dat object. Dat moet ze even beplekken. Ja, had voor een primeur? Ja, toen hebben ze een primeur. We hebben een speltje, dat werd gekker verkocht bij Landgraaf Alaaf, Vasteloven samen, daar hebben we van 11e. En dit jaar een verbinding laten maken, is dit jaar een beetje veerkant of hoe wil ze? Ja, kom mee, houd er voor mij even gewoon een beeld. Ja, houd hem even gewoon een beeld. We kunnen hem even zien. Dan kan ze hem die direct opspelden. Maar dit is hem dus, de originele pin van de 11e van de 11e. Ja, mooi gedetailleerd, jongens. Landgraaf Vasteloven samen. Editie 2024. www.de11e van de 11e landgraaf.nl. Het is maar dat er het even weet. En vergunt niet vragen wat ze kosten, want jullie moeten dat ding gewoon kopen. Hè? We hebben onze presentator nog net gehad. Zit voor vergeten. Dat vergeet ze bijna. Ja. Wat staat daar? We hebben 2 presentators. 2? Ja, 2. Vertel. Onze Hubert en onze Jolijn Smeets. Jolijn, ja. Die ons samen presenteren. Ja, dat ligt een beetje op LVK, hè? Want er is gewoon een man en een vrouw die het presenteren, toch? Of niet? Ja. En ik vind het ook gewoon helemaal leuk om iemand bij me te hebben. Is dat trouwens al, Hubert, is dat trouwens al vooruitlopend op 2026? Dat we in het LVK nog een reservepresentator en presentatrice... Wat reserve? Nee, die moeten u gewoon pakken, toch? Of niet? Ik ga gewoon lobbyen dat er vast een slingermix in een pauze staat. Ik kan zo DJ Dirndl vragen, maar Lotte vakantie. Ik zie zetten hem op Oktoberfest neer, man. Ja. Klaar. Ja. Nou ja, ook eens in een pauze. Ik houd me neutraal. Ik word laatst op een plage, voor pauzes gesproken. Ik word laatst op een plage en er wordt gezegd van... verzund, je bent dat disjockeys pauze maken. Maak je geen pauze? Ik zei, nee. Ik werd toch betaald om te drieën en niet om te poseren. Echt waar, ja? Ja, echt waar. Nee. Ja, dan wordt het gebruikelijk. Dat gewoon een disjockey dan een half stond ergens heen ging, voor mij er ergens even gaan eten en dan pas terugkomt. Ik zei, nee, dat zit bij mij niet in het vocabulaire. En de schrijper Kruts wordt wel eens handig, wie ik toch getraind had. Ja, maar dat ligt er wie verstond dat ze op de poekel had. Ja, ook, maar dan kun je toch gewoon door de zaal heen met de echt voorleeg. En dan moet toevallig eens. Dat is toch minstens. Bij jou zo ging Plaas Flash hingen de team. Nee, dat doe ik niet, dat is vergeten. Goed, even spaas bijzijde. Het is natuurlijk allemaal leuk om spas te maken met de carnaval. Met een lach en een troon, maak spas en plezier. Amuseer dich sowieso al die dagen. En natuurlijk sowieso de 11e van de 11e. Hubert, Anja, Maurice, waarom moeten de lu op de 11e van de 11e vanaf 6 uur naar de oude maat in Landgraaf komen om dat mee te maken door?
vastelovend vierzitting eigen Durmenstad, blijf ik bij. De kent wel immer naar alle grote steden en dergelijke zaken gewoon, maar uiteindelijk drieën het om die eigen lu, die kennissen, die vrienden die ze af en toe zien, ook misschien af en toe de ekel die ze één keer in de zoveel tijd nog eens tegen kunnen. Maar daar is er dan wel een goede reden met om eens te proberen om elkaar het licht in de ogen te gunnen en misschien wel bevriend met elkaar te raken. Dus het is een vastelovend is verbroedering en verbroedering deze in die eigen Durmenstad. Nou, ik moet ik daar 1000% gelijk in geven. Ik huur andere vereinen dat ook zagen. Want ja, er werd toch heel veel door de grote steden getrokken om er lu door te krijgen. En met name de dorper, en of dat nu Landgraaf is, en of dat nu Egelser is, en of dat nu Spekkerserij is. Door Leggedingroods, door Bissen geboren, door Hasse carnaval leren kennen, bewijzen van. Ja. Hè? Want de mocht niet naar de grote steden wie te klein was. Nee. Hè? Dat waren uit den boze. Dus ja, grote steden prima. Maar Dingroods, Hubert, helemaal gelijk. Ja, zo zingen toch echt. Nee, ik vind het fijn dat ze het zo gezag was. Want dat mag wel eens een keer keihard gezag werden. En dat is ze prima gedaan. Ja, ik vind nogmaals, ja goed, ik weet nog in mijn jaren dat je erin houdt. Ik ben 2 jaar ben ik weg geweest, uit het Landgraaf. En dat deed ik op een gegeven moment, in de zak, dus die schinnen van die eigen lu. En dan denk ik van, dat wil toch gewoon tussen de lu, zie je, die bij de guren, want eigenlijk, laten we eerlijk zien, hè, we verzinnen maar een kans op een korte tijd eigenlijk op de aarde. Hè. En gekker en het is een matchslips in het leven, die kunt ze meer weer één keer tegen. En één moment is ze misschien in de grootste vijand. En één moment is het in de beste kameraad. En uiteindelijk kunnen ze elkaar heel vaak tegen het leven. En probeer dat op een leuke manier te doen. Want nogmaals, dat kennen Landgraaf. We zijn gewoon bezig. Het is gratis, hoor. Voor die lui die denken dat er entry op de play is. Voorheen aanmelden, weet ik wat, is allemaal niet. Hè. Gewoon gratis. Acceptabele consumptieprijzen. Dus jongen, kom gewoon. Ja. Ik wens je allemaal een schöne 11 van de 11e alvast. Ik wens u als organisatie en al die artiesten en de vrijwilligers die we absoluut niet mogen vergeten, die erbij betrokken zijn, een geweldige 11 van de 11e door op de Oude Maat in Landgraaf. In Worbig, moet ik zeggen. En het rijmal krachtig Landgraaf. Het rijmal krachtig, alle vereinen. En een geweldige 11 van de 11e. Allah!